Je moet iets afwerken. Een taak moet af. Dus is het heel belangrijk dat je je kan focussen en concentreren op die taak, want ze moet af. Maar hoe vaak worden wij afgeleid? Afgeleid door allerhande zaken. Gaande van een telefoon dat rinkelt, kinderen die binnenlopen, e-mailberichten dat binnenspringen, of geluid maken, hond dat binnenwandelt. Alle vormen en mogelijke vormen van afleidingen zorgen dat jij jouw welbepaalde taak niet kan afmaken. Het is voor jou moeilijk om jou te focussen, moeilijk om jou te concentreren. En dit willen we niet, want wij willen efficiënt zijn. Onze tijd is kostbaar. Dus zal ik jou nu enkele tips geven die jou gaan helpen om jou te focussen en te concentreren op die welbepaalde taak. 1. Elimineer alle vormen van afleidingen. Alles wat geluid maakt, gaande van de gsm, e-mailberichten, Facebook of wat dan ook, zorg ervoor dat je volledig in stilte kan werken. 2. Maak een to-do-lijstje voor jouw dag. En in dat to-do-lijstje moet je eigenlijk 3 bepalen wat is jouw prioriteit. En als jij jouw prioriteit bepaalt, en dat is 4, is het belangrijk dat jij het moeilijkste eerst gaat gaan bepalen. Want hoe moeilijker de taak is, dan loopt de rest veel vlotter. Begin steeds met het moeilijkste. 5. Maak jouw taak eerst volledig af. En als het volledig af is, dan pas kan je overgaan naar het andere. 6. Creëer een rustige en aangename werkplek. Dat is belangrijk. Dat is heel belangrijk dat je eigenlijk ook ruimte hebt om jouw papieren te zetten. De dingen te ordenen indien nodig. En 7. Zorg dus dat jouw werkruimte netjes is en mooi opgeruimd staat. Dit zijn 7 tips, maar handige tips. En die tips zullen jou helpen om jou te focussen en te concentreren om die taak die jij moet afmaken te kunnen afwerken. Dit was het en wij zien elkaar een volgende keer. Dag!